Welkom kijkers bij mijn nieuwe video. Vandaag speel ik Fortnite. Ik speel een Fortnite X portaal. En ja, we gaan het gewoon spelen. Ik heb net een klein deeltje gespeeld. En het is best wel vet, want onthoud deze kamer goed hoe dit eruit ziet. En dan lopen we hier doorheen. En kijk, daar komen we dus hier. Dan heb je hier dit. Alleen dit is dus wel nadeel. Je gaat daar gewoon dood. Maar die checkpoint was ook groen kunnen zien. En kijk, daar zit dus ook dat oranje. Alsof je daar ook echt doorheen komt. Maar je gaat dus gewoon eigenlijk een verdieping naar onder. En het is dus niet hetzelfde. Maar heeft het precies hetzelfde nagebouwd. En dat is niet alleen hier. Als het. Oké, tot hier was ik gebleven. Ik had echt maar een heel klein deel gespeeld. Oké, hierheen. En dan heb je hier dus dit allemaal. Dan loop je hier doorheen. En dan kom je zogenaamd hieruit. En dan heb je hier weer dezelfde kamer. Oké, maar verder dan dit was ik echt niet. Nee, ik was niet verder. Ik was tot hier. Oh, shit. Oké. Want dat was namelijk om Spawned by Devils aan te zetten. Was ik hier gebleven. Dat was eigenlijk de reden. Maar toen dacht ik van, oh weet je, ik doe het wel gewoon in een video. Omdat dat ook best wel leuk is. Vond ik. Oh, hier moet ik heen toch? Moet ik hierheen? Ja. En dit heb ik dus zo ontdekt. Je kan via hier, kan je gewoon zo springen, terwijl je anders via daar hierheen moet springen. Oké, op de landing kan je niet komen. Dus we gaan hier springen. Hier. En dan kom je dus waarschijnlijk op die bouncer uit, denk ik. Of kom je daar ergens uit, ik weet niet. Ja, ik kom op die bouncer uit. Ik vind dit zo vet gemaakt hoe ze dat op die manier hebben gemaakt. Oké, hier is niet zoveel. Nummer 4. Jump. En jump. Daar kom je uit. Zit daar een bouncer? Aha, daar zit een bouncer. Wacht, hier kan ik even kijken. Ik denk dat ik zo ver mogelijk boven op de bouncer moet komen. Dus dan moet ik hier naar beneden gaan. Ja, ik ben er. Top. Nummer 5. En jump. Hier moet ik heen. Kan ik dit zo halen? Nou, ik denk via de leuning. Lijkt me. Nou ja, het is in ieder geval niet of zo'n huiscursor. Dat wordt heel moeilijk. Oh, shit. Waar moet ik? Hier. Oké. Een sprint bij Devils. Is het veel te heel, anders heb je maar een klein stukje proberen de sprint op te bouwen op dit, op dat stuk daarvan. En nu heb je een wat groter stuk daarvoor. Oh, hier heb je een uitsteeksel. Ik zat te kijken waar moet jij, maar daar zat zo'n ding.
Moet je ook de leuning? Of niet? Ik denk wel, maar ik heb geen idee. Hierheen. Ja, iemand op de leuning. Shit. Pender. Wow, dit ging heel snel. Oké, ik ga daar, daarin, daaruit en dan hier. Dat ging behoorlijk snel. Hier nummer 8. Waar moet ik heen? Moet ik dat raam in? Dat kan toch niet? Oké, ik zie wel. Oké, je moet volgens mij niet springen. Je moet wel springen. Wat is daar op het doel? Oh, ik weet wat daar doen is. Ik snap het. Denk ik, hoop ik. Volgens mij. Ja, volgens mij moet je daar. Gewoon heel erg inhouden. Nee, dat kan toch niet? Wacht, dan er stoep het achteruit en dan probeer ik terug nog een keer de bounce te komen. Ik denk dat het is. Nee, ik heb geen idee. Wacht. Laat ik proberen op de rand te landen. Kijk, ik ben bij het Tierland. Oh, shit. Kijk, zo. Oh nee, dat vind ik eng als ik val. Oh, 9 zijn we al. Laat ik dat maar niet doen. Dat kan waarschijnlijk niet. Nee, dat kan. Of net wel of net niet. Misschien kan ik het helemaal koers skippen, maar ik denk het niet. Ik wil het even een keer testen. Nee, dat kan nooit. Dat kan nooit. Ik heb er nog één keer, maar ik weet bijna zeker dat dit niet kan. Nee, dat kan niet. Dat hebben ze precies zo gemaakt dat het echt net niet kan.
Oh mijn god. Dat is zo moeilijk en daar moet je zo snel reageren. Jeetje. Oké, wacht. Meteen, wanneer ik daar doorheen ga, kom ik direct op de baan, dus moet ik meteen doorgaan. Ik dacht, mooi, ik heb het. Maar je moet direct doorreageren. Dat is behoorlijk lastig. Oké, dus je moet hier op de bouncer. En dan moet je in één keer door. Hierop. Go. Jump. Slide. Nee. Shit. Ik kon de trap niet op. Dat is kut. Spring. Spring. Ja, oké. Ik kom de trap weer op. Waar ben ik nu? Oh, nu moet ik daar de trap op. Oké. Lekker heel ver doorlopen. Checkpoint. Aha. Spring. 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 Checkpoint. Oké, dat was niet heel moeilijk. Hierheen. Ik wou net zeggen, hoor ik daar niet dood te gaan. Dus hierheen, dan spring. Waar is die band nou? Oh, hier. Spring. Oh, dat haal ik toch maar net. Dan hierop. Waar moet ik nu heen? Oh, daar moet ik in, zeker. Natuurlijk, we zijn altijd naar beneden gegaan, dus dan moeten we even helemaal omhoog om verder te gaan. Oké, dit vertrouw ik niet. Daar ga ik niet doorheen. Ja, ik kan mama nou niet vragen als jullie mogen natuurlijk. Dus, dan moet ik het zelf maar bedenken. Oh, gelukkig. Ik denk nou, ja, kijk, hier moeten we. Ik wist het. Oké. Toch niet. Maar ik denk haast dat we hier op één verdieping door de deur heen moeten. Omdat er op één verdieping iets is waar wij moeten. Ik hoop dat het daar niet was, anders dan heb ik het geskipt. Ja, je moet zeggen dat ik moet kijken. Code Blue Drive. Maar dat is zeker van Support the Creator, denk ik. Ik zag van die glijbaan afgaan. Veel kaas en mama. Oh, dit is vet gemaakt. Zo was het nou goed. Ja. Ja. In ieder geval voor de mensen die ook de code willen, dat staat dus bovenaan in beeld. Van deze map, waar ze mezelf wilt spelen. Maar dit was het voor deze video. Dus bedankt voor het kijken naar deze video. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Doe een duimpje omhoog. Like, abonneer. En tot de volgende video maar weer. Doei!